Vandaag heb ik een zielsgesprek met Jolanta. Jolanta is healthcoach en ortomoleculaire voedingsdeskundige. Ze heeft een grote passie voor bewust en gezond leven. En ze leert je niet enkel gezond te eten, maar verandert je mindset over hoe je met een gezond levensstijl gezond kan blijven en je klachten kan genezen en voorkomen. Door haar begeleiding krijg je een andere kijk op voeding, maar ook op je hele manier van leven. Je leert namelijk welke voeding goed is voor jou, door naar je lichaam te luisteren, maar ook andere facetten te analyseren die een invloed hebben op je leven en waardoor je je kwaliteit van leven kan veranderen. Jolanta leert je alles over gezond leven, zowel op fysisch, emotioneel en mentaal vlak. Ze is een gediplomeerde NLP-practitioner, waardoor ze je op een effectieve en bewuste manier kan coachen. Welkom, Jolanta. Dankjewel. Wauw. Dankjewel voor de tijd die je hier vrijmaakt. Vandaag wil ik in dit gesprek het met jou hebben hoe jij door jouw passie van bewust leven in je privéleven, maar ook hoe jij met jouw klanten omgaat, hoe dat je die eigenlijk de begeleiding geeft om eigenlijk zich beter te voelen en meer te kiezen voor een bewuster leven. Hoe is het eigenlijk? Hoe ben je er eigenlijk toe gekomen om te doen wat dat je nu eigenlijk doet? Nou, dat is echt een hele lange reis geweest. Want ik ben al vanaf mijn 17e bezig met anders te eten. Het begon bij mij met echt anders te gaan eten. En ja, dus die reis begon al op mijn 17e. Dat is al bijna 30 jaar geleden. En ja, iedere keer nam ik weer een stapje vooruit en schep je er bovenop. En zo ging het steeds verder en verder en verder. En eigenlijk pas sinds 5 jaar doe ik het professioneel. Dus alles voor die tijd deed ik alleen maar privé voor mezelf. En sinds 5 jaar werk ik daarmee en begeleid ik ook mensen daarin. Dus ja, er is best wel een grote aanloop, een lange aanloop heb ik ernaartoe gehad, zeg maar, voordat ik er professioneel mee begon. Maar ja, ik weet nu dat er was geen andere optie mogelijk uiteindelijk. Ik heb heel veel dingen in mijn leven gedaan en geprobeerd, maar ja, dit is het gewoon echt. Dit is het helemaal, zeg maar. En heb je dat van thuis meegekregen? Als je zegt, je bent op je 17 daarmee begonnen, hebben ze je van thuis gestimuleerd? Zijn ze thuis, bij je thuis? Want ik weet dat dat bij mij, ik weet dat ik zelf, als ik terugkijk op mijn leven, een hele tijd onbewust heb geleefd. Als ik echt terugkijk voor mijn 30. En ik ben eigenlijk in de late 20 daar eigenlijk pas bewuster geworden van ik mis hier iets, ik moet op zoek gaan. En dat bij mij eerder het graantje geplant is als ik voor de eerste keer zwanger was. Dus heb jij dat thuis? Waren ze thuis al zo bewust in uw familie met keuzes bezig over voeding, over keuzes in het algemeen, over het leven? Nou, eigenlijk niet. Maar ik besef me nu pas, als ik er naar terugkijk, dat ik eigenlijk op onbewust niveau heel veel heb meegekregen van huis uit. Bij mij thuis waren ze zeker niet bezig met wat is gezond en wat is niet gezond. Wij hadden namelijk niet zoveel keus. Wij leefden best wel in armoede. Dus we hadden alleen wat het land ons gaf, zeg maar. Dus wij woonden bij opa en oma in huis. En we hadden een boerderij en een hele grote moestuin. En de grap is dat ik nu pas eigenlijk besef, hè, in mijn volwassen leven, als ik terugkijk, dan besef ik hoe ongelooflijk waardevol dat is geweest. Ook voor mijn bewustwording over het eten, hè, waar het eten vandaan komt, hoe je met eten omgaat. Het was niet bewust, maar nu weet ik ook van, weet je, ik heb heel erg meegekregen hoe het eten ruikt, hoe het proeft, het pure, al dat pure, weet je wel, van dat, hoe het groeit, hoe het moet verzorgen, hoe je omgaat met dieren, hè, überhaupt. Hoe beter je voor een beestje zorgt, hoe beter het vlees daarvan is, zeg maar. Mijn opa zei altijd, we zorgen eerst heel goed voor de beesten en dan kunnen zij later voor ons zorgen.
Dus later als ze geslacht moeten worden, hè, omdat het hun tijd is gekomen, dan zorgen die beesten voor ons, zodat wij de winter kunnen doorkomen, zeg maar. Ik besef nu pas dat hoe waardevol dat is geweest. Hè? En ja, ze gingen zeker niet bewust om met de gezondheid, want ik heb ongeveer 20 antibiotica-kuren als kind gewoon gekregen en niemand die daarvan opkeek of zo. En ik kreeg ook gewoon koemelk continu, omdat we op een boerderij woonden, terwijl ik eigenlijk van kind af aan al een koemelkallergie had. Ja, en dat lampje nooit is gaan branden bij mij thuis, bij niemand. Ik denk van, ik spuugde het letterlijk uit gewoon. Hè. Als iemand mij een lepel pap gaf of melk, dan kwam het er gelijk uit. En ze bleven het maar in me stoppen, omdat het zo gezond was voor een kind, weet je wel. Dus het is een beetje dubbel. Het ging niet zozeer om de gezondheid, maar milieutechnisch en pure voeding en wat voeding voor je kan doen, ja, daar ben ik wel mee grootgebracht. Dat heb ik wel heel erg meegekregen van puur en onbewerkt, zoals de natuur het geeft, hè, en met de seizoenen mee. Dus ik wist al heel jong van, ja, wat eet je, wanneer, bij welk seizoen horen welke gerechten. En bij ons thuis werd ook altijd alles gewoon zelf gemaakt. Want ja, we hadden geen afhaal of bestel, of dat bestond helemaal niet. In de winkels was er ook niks te koop. Dus misschien even voor de mensen die luisteren. Ik kom uit Polen. En toen ik klein was, was het nog heel erg onderdrukt. Polen werd heel onderdrukt door Rusland. Dus we leefden echt achter die ijzeren gordijn. In de hele strenge communistische tijd was dat. En er was gewoon echt niks. Omdat alles moesten we afstaan aan Rusland. Dus het was, als je in de winkel kwam, dan lag daar nooit wat. De schappen waren gewoon echt leeg. Letterlijk. Dus ja, iedereen had moestuin en iedereen hield beesten. En want ja, anders kon je gewoon niet, had je niks te eten. En we haalden eten uit het bos en we haalden eten uit de zee. En we haalden overal eten vandaan, omdat ja, er was niks te koop. Dus ja, weet je, wij leefden eigenlijk als een soort jager-verzamelaar. Ja. Nou, niet dat ze met pijl en boog dan, hè, maar ja, wel in dezelfde setting eigenlijk. Hè. Mijn opa, die ging op een gegeven moment de kip slachten of de konijnen, die waren dan oud en die moesten worden geslacht. En noem het maar op, hè. En als een varkentje klaar was om geslacht te worden, dan deed mijn opa dat. En toen was de hele familie bij betrokken, een week lang, om dat allemaal te verwerken. Om daar producten van te maken, zodat we met de hele familie de hele winter gewoon te eten hadden, zeg maar. En de hammen die hingen te drogen en alles werd in wekpotten gedaan. En vaten vol met zuurkool werden gemaakt in de herfst. Nou ja, allemaal dat. Als ik daar nu aan terug, dan denk ik, ja, het lijkt wel zo'n film uit de middeleeuwen of zo. Maar zo ging het bij ons thuis wel. En wij als kinderen hielpen gewoon mee. Want het was ontzettend veel werk. Dus ik heb dat wel heel goed meegekregen. En ook qua smaken. Ik zeg altijd van, hoe kan dat nou dat mijn smaak zo goed is ontwikkeld? Want als ik kook, dan heb ik eigenlijk geen recepten nodig. Maar ik doe het gewoon met proeven. Hè? Dan proef ik en ik van, ook een beetje van dit moet er nog bij. En een beetje van dat moet erbij. En ook qua structuur en alles. Maar ja, ik was nog heel jong. En ik moest helpen met de groenten uit de moestuin te halen. Te wassen, te bewerken, te doen. En als wij als de dieren werden geslacht, dan maakte ik met opa allemaal worst. En we maakten kaas en boter. En we maakten van alles. En dat moest ook allemaal geproefd worden. Dus ik heb dat altijd gewoon als kind allemaal zitten proeven. Maar ik denk dat zo, ja, dat doen onze kinderen nooit meer. Maar het is zo een rijkdom eigenlijk aan smaakbeleving. Ja. Ik heb een ontzettend goede smaakontwikkeling. En ik denk dat echt heel erg daaraan heeft meegeholpen. En dat ik ook eigenlijk alles lust. Ja, ja. Weet je, er was ook niet zoiets van, ik lust het niet. Ja, er was niks. Je eet gewoon wat er is. Lust het niet. Nou, dan heb je maar honger, weet je wel. Ja, maar dat is inderdaad een hele levensles in bewustzijn. En ik denk dat de basis is. En als ik dat zo hoor, dan moet ik altijd denken aan wat mijn man zegt. Kinderen denken echt dat het vlees bijvoorbeeld, of de kip, dat in de diepvriezer of in de koelkast van het warenhuis groeit. Omdat die helemaal niet meer weten
van waar dat komt en wat dat de aarde, wat het universum, wat de natuur, wat moeder aarde ons aanbiedt. Ja. En ik denk dat dat de basis is. Ik merk nu wel dat dat in de school waar mijn twee jongsten zitten, in de Steinerschool, nog wel is. Want daar zijn kippen en honden en er is de moestuin en die moeten in de moestuin werken. Maar dat daar het eigenlijk wel begint. En daar in die kleuterschool leren de kinderen echt brood bakken. En die worden echt dingen aangeleerd, manualidades zeggen ze, met de handen eerst imiteren. Nu, dat is ook de pedagogie van Rudolf Steiner. Hè? Niet direct alles in het hoofd, maar echt uw lichaam eerst leren. Ja. En ik denk dat daar een stap wordt overgeslagen. En als we het dan over innerlijke vrijheid hebben, ik denk dat daar de deur al gesloten is bij heel veel mensen. Mensen kunnen niet meer naar binnen keren. En ik merk dat ook in mijn yogalessen. Mensen komen hier kei gestresseerd aan. En hun lijf, wat is een lijf? Ja, als een lijf mega hard zeer doet, maar dan zijn ze al over de grens gegaan, tot in het 100 in het kwadraat. Omdat de basis, en wat dat je dan zegt, hè, zo echt in de natuur, leren van waar dat de groenten komen, en dat zelf ook helpen en bewerken. Ik heb dat ook als kind ook bij een tante van ons mama, we gingen daar altijd spelen in het weekend. En dan werd het varken geslacht en werd er gehakt gemaakt en worsten gedraaid en confituur gemaakt. En... Ja, dat. En ook, een ander aspect is ook, en heeft ook denk ik heel erg met innerlijke vrijheid te maken, dat wij staan heel erg ver van de natuur af. Mensen zijn vergeten dat wij onderdeel zijn van. Wij zijn onderdeel van de natuur. Wij staan er niet boven of naast of wij zijn één. Maar als je dat nooit hebt meegemaakt of nooit dat gevoel hebt gehad, dan is het zo abstract, hè, voor de meeste mensen dan. Ik denk ook voor mij persoonlijk, weet je, wij woonden op een schiereiland en je had gewoon te maken met de seizoenen altijd en zo. En je leefde echt met de natuur, samen als één. En ik ben ook opgegroeid met die bewustwording van hoe beter wij voor de natuur zorgen, hoe beter wij het zelf hebben. Weet je, dat we gewoon eigenlijk het verlengde zijn van. Ja. Ook met de dieren bijvoorbeeld. Hè? Daar is nu natuurlijk zo'n hele toestand. Want ja, vegan, en dan krijg ik vaak te horen van, hoezo eet jij dan vlees? Nou, ik eet eigenlijk alleen nog maar kip, omdat ik, vlees lust ik eigenlijk niet meer, behalve dan kip of gevogelte. Maar los daarvan, ik zeg maar ik ben opgegroeid met, wij staan nou eenmaal bovenaan die keten, hè? Die voedselketen. Dat zie je in het dierenrijk ook. Hè? De beesten eten ook elkaar gewoon op. Maar als je gewoon met respect een beest behandelt en je hebt daar supergoed voor gezorgd en het beest heeft een leeftijd bereikt dat het moet worden geslacht, zeg maar, hè? Dan is dat ook wel in principe gewoon oké. Mm-hmm. Als dat zo heb ik het meegemaakt. En wij hebben altijd echt heel goed voor onze dieren gezorgd. En daar is denk ik dat het ergens iets brengt. Dat het gaat er niet zozeer om eet je wel of geen vlees. Het gaat erom wat voor vlees is het dan? Waar komt het vandaan? Hoe kan je ermee omgaan? Hoe is met die beesten omgegaan? Weet je, ik kan oprecht wakker liggen als ik op de autosnelweg zit en ik zie zo'n vrachtwagen vol met kippen of varkens, weet je wel. Je kent ze wel, die vrachtwagens. Ja, en je hoort die beesten gewoon echt schreeuwen en zo. Ik kan daar echt, echt niet tegen. En ik lig daar echt wakker van. Dus ik snap dat wel, dat mensen zeggen, ik eet geen dieren meer vanwege dierenleed. Maar we moeten eigenlijk beginnen met het stoppen van het dierenleed. Dus het gaat niet zozeer om eet je wel of geen vlees. Want ja, je kan ook, weet je, wij gingen ook het bos in en dan werden er gewoon herten geschoten of wilde zwijnen en zo. Als het een seizoen was, hè, wild seizoen. Of eenden of wat dan ook. En zo is het eigenlijk vroeger altijd zo gegaan. Totdat er... En bij ons thuis werd er eigenlijk alleen maar op woensdag en in het weekend vlees gegeten. Echt niet elke dag hoor, echt niet. Nee, dus echt woensdag en op vrijdag hadden we altijd haring. En op zondag dan iets van vlees. Dus daar gingen we ook heel bewust mee om.
En eigenlijk, ja, met kerst was het dan overvloed en met Pasen. En daartussenin ook niet. En we hadden ook gewoon vaste periodes. En weet je, heel sober en zo. Dus als mensen dat nu ook iets meer zouden doen. Ik zeg altijd van, nou ja, als jij een biologische kip koopt die kip heeft gewoon buiten gelopen. Hè, lekker gescharreld en in het zand lekker lopen roeten, weet ik veel wat allemaal. Dan is het toch ook niet erg om dan eens een keertje zo'n kip te eten. Denk ik. Maar goed, ik snap wel dat er meningen over verschillen. Maar het gaat er denk ik uiteindelijk om dat er een enorme kloof is ontstaan tussen de mens en de natuur. En hoe we er naar kijken en hoe we daarmee omgaan. Ja. En die kloof wordt steeds groter. En mensen hebben daar geen gevoel meer bij. Mensen snappen ook niet wat is het verschil dan als je eieren koopt. Hè? Want veel mensen eten geen vlees, maar wel kaas en eieren. En dan nog steeds begrijpen ze niet dat een ei van een legbatterijkip net zo erg is eigenlijk als die plofkip eten. Dat is ook erg. Dus dan moet je ook eigenlijk kijken van, waar komen die eieren vandaan? Van welke kippen? Lopen die kippen buiten? Hebben die ruimte? Zijn het blije, gelukkige kippen? Weet je, want dan geven ze ook goede, gezonde eieren. Ja, dat alleen al wordt door heel veel mensen niet begrepen. Nee. En dat vegan is natuurlijk nu een hele vegan beweging, hè? Want ik maak dat heel veel mee. Mensen komen bij mij en dan zijn ze helemaal trots. Ja, ik eet heel gezond, want ik eet geen vlees en ik doe alleen maar vleesvervangende dingen. En dan denk ik, ja, maar ten eerste is het niet gezond voor je lijf. En ten tweede, als je ziet de ingrediënten ervan, is ook alleen maar tarwe en soja eigenlijk. Nou, kijk maar hoeveel hectare bomen er worden weggehaald in de Amazone, vooral nu, hè, om soja te kunnen laten groeien. Ja, er gaat een heel groot deel naar de varkens en de koeien, wat overigens totaal geen geschikte voeding is voor die beesten. Die beesten moeten gewoon buiten gras eten. Maar dit is ook geen geschikte voeding voor mensen. Dus als je je vlees gaat vervangen door sojabonen, en alles eet van soja vervolgens, hè, soja yoghurt en soja melk en zo. Ja, waar komt die soja dan vandaan? Ja. Maar ja, dat lees je nergens, dat hoor je nergens. Dus mensen weten het gewoon niet. Nee. En die bewustwording, hè, dat mis ik wel heel erg bij mensen. Dat is heel, heel duidelijk dat je omschrijft, die kloof tussen de mens en de natuur. Dat die inderdaad groter en groter wordt. En doordat die kloof, allez, zo zie ik het, doordat die kloof er is. En de mens niet meer weer weet wat er allemaal is en waar zijn verbinding met natuur kwijt, geraakt hij eigenlijk zijn verbinding met zichzelf ook kwijt. En daardoor die innerlijke vrijheid. Want uiteindelijk, innerlijke vrijheid is als je eigenlijk goed geworteld bent, goed geaard bent. Verbinding staat met je eigen kern. En zoals je het heel mooi beschrijft, wij zijn eigenlijk het verlengen. Of ook, wij zijn deel van de natuur. Ja. Maar doordat de mens zichzelf... Daar, ja, de mens ziet dat als twee aparte entiteiten. Die kloof geraakt de mens. En wat ik heel hard ook merk bij mensen die bij mij komen, is dat mensen vooral zich eigen laten voeden, niet door wat het er innerlijk in zich leeft, maar vooral wat het er allemaal rond hun gebeurt. Zowel van prikkels en zoals je zegt, geprocessed food tot zich nemen en niet meer het pure, zoals ik in het begin zei. Die puurheid, hun eigen kracht... Door die kloof die er is. En daar is het gemist. Maar mensen leven heel snel, hè? Dus alles moet heel snel gaan. Hè? Ze krijgen heel veel prikkels, ze moeten presteren. Dus wat gaan ze doen? Ze moeten ook tussendoor nog eens eten. Dus ja, ze gaan dingen afhalen. Ja. Heel vervelend, het moet ook nog gegeten worden. Ja, dat is heel vervelend. Terwijl er helemaal geen tijd voor is, natuurlijk. Maar ja, dat. Als ik zie hoeveel uren ik in de keuken spendeer. Ja, daar had ik al twee boeken geschreven kunnen hebben, denk ik wel. Maar ik las ook laatst ergens, ik weet niet meer, een artikel of zo, in een vakblad of zo, dat er stond, nog maar 50 jaar geleden, stond de vrouw bijna de helft van haar tijd, wat ze heeft in een dag, besteedde ze aan het bereiden van voeding. Vroeger was dat vooral de vrouw. En vroeger was dat nou eenmaal zo. En dat is nog maar 50 jaar geleden.
Ja, is dat niet zo. En nu besteden mensen nog geen uur per dag aan het bereiden van hun voedsel. Als het is al helemaal geen voedsel überhaupt. Hè, maar hoe snel dat is gegaan. Terwijl het eigenlijk heel gek is, want eten is onze eerste levensbehoefte. Hè, dus ademen, drinken en dan eten. En dat we daar zo weinig tijd voor over hebben. Daar verbaas ik me dan toch wel over. Ja. Omdat het zo'n belangrijk onderdeel is in ons leven. Ja, ik vind het verschrikkelijk als ik niet genoeg tijd heb om te koken. Ik vind dat helemaal niet leuk. Omdat ik inderdaad wil genieten van het koken. Ik kook graag, maar als ik dat niet kan doen op een kalme, rustige manier, ik vind het verschrikkelijk. Dan kook ik liever niet. Ja. Mensen vinden dat zo van, we moeten ook nog eens eten tussendoor. We vinden het echt een belasting. Ja. Ze nemen er geen tijd voor. Ik denk gewoon dat niet de prioriteit nummer 1 is. Hè. De prioriteit is zo snel mogelijk leven, presteren. En ik merk het ook, er kunnen hier mensen bij mij in de yogales toekomen. Die komen toe. Die komen van hun werk. 2 weken geleden had ik iemand die kwam toe en die zat nog met haar gsm in een vergadering. En kwam hier toe en dat stond luid aan. Had de voice opstaan. En ik keek haar aan en ik zeg, ja, je moet afronden, want dit kan dus niet. En dan zei ze ook van, ja, ik ga nu uit de vergadering stappen, want de yoga juf staat voor mij en die kijkt mij heel raar aan. En dan denk ik van... En ik zei het gisteren nog tegen mijn man. Als je bij mij naar de yogales komt, dit is een cadeau aan jezelf. Als je daar je tijd niet voor kunt maken en je doet dan een uur of een uur en een half, hè, dan denk ik van, ja, dan moet je er niet voor kiezen. Blijf dan thuis. Ja, ja. Ja. Want wat daar ook mensen die bij mij komen, die denken ook aan een quick fix. Hè. Die komen een uur en een half yoga doen en die denken dan, ik heb het dus gedaan en ik ben heel bewust bezig. En dan probeer ik hun uit te leggen dat je wat je leert in de yogales, ademen, tot rust komen. Ik wil daarmee een zaadje planten, zodat je dat ook in je verdere levensritme kunt inbouwen. En ja, zolang dat die klik er niet komt bij mensen, gaat dat kleine uurtje niet altijd helpen. Nee. En wil je heel even ontspannen, maar... Ja. Het lukt mij natuurlijk beter als ik mensen privéles geef om hun daar iets meer bewust te maken. Ja. Ja. Dus mensen willen een quick fix en het yoga moet er maar inpassen en ik doe het er even tussenbij en zelfs kijk naar huis. Met eten is dat eigenlijk ook weer hetzelfde. Mensen komen bij mij omdat ze gezonder willen worden. Mensen willen van hun klachten af. Of ze willen slanker zijn en daar hangen ook klachten aan vast. Maar ze zijn niet altijd bereid om dan meer tijd in de keuken te spenderen. He, dus van, nou, leer mij gezond te eten, maar kan dat ook met, kan ik het ook ergens halen? Kan ik het ook ergens gewoon kopen? Kan ik dan HelloFresh of zoiets doen? Is dat misschien wel, ik zeg, nou... Het is toch beter als je gewoon zelf je eigen voeding bereidt. Ook dat is echt heel lastig voor sommige mensen. Ja, maar inderdaad, het is eigenlijk... Jij leert mensen echt wel luisteren naar hun lichaam en de voeding die ze tot zich nemen. En op die manier luisteren naar hun lichaam. Ja. Wat is goed voor mij? En de manier waarop ik het bereid is een onderdeel daarvan. En hoe kan ik het tot mij nemen en wat is goed voor mij en leer ik naar mijn lichaam en luisteren welke klachten of hoe dat het verteerd wordt. Ja. Maar dat luisteren en dat bewustzijn, dat is een groot... Mensen hebben daar geen tijd voor. Ligt eigenlijk denk ik een beetje het... Ja, ze hebben er geen tijd voor, ze nemen er ook geen tijd voor en er is gewoon te veel ruis. Er is zoveel ruis. Ja, er is heel veel ruis. En die kloof, zoals je zegt, hè, is er. Die kloof is er. En die ruis neemt de bovenhand, waardoor dat ze die kloof tot de natuur en tot hun eigen innerlijke niet kunnen dichten. Hè. Omdat er... Ik merk dat bij mijn kinderen ook. Bij ons is er een limiet in schermtijd. Dus ze mogen niet alle dagen op schermen. Net omdat ik vind van...
ja, als je prikkels wilt, ga naar buiten. Er zijn genoeg prikkels. Hè. Kijk in de natuur. Daarom ben ik met mijn kinderen in de natuur. Kijk wat er groeit, de beestjes, de insecten. Maar die ruis, hey, het is ook moeilijk wat het er allemaal op ons afkomt. Zeker. Het is een hele moeilijke tijd om in te leven. Want er wordt heel wat van je gevraagd ook. En je voelt je al snel gefaald als je niet mee kan komen. Hè? Dat is natuurlijk ook nog zo'n ding, want je wordt ook daarop veroordeeld. Bij kinderen net zo. Als je pubers hebt en je zal ze geen telefoon geven, dan worden die kinderen daar heel erg op afgerekend. Dus dat is ook de harde werkelijkheid natuurlijk. Hè? Voor ons natuurlijk ook. Hè? Alles is tegenwoordig met techniek en het is fijn dat de techniek er is. Maar ja, zonder telefoon en zonder mijn laptop ben ik ook nergens. Dus dat is natuurlijk ook lastig. Maar goed, wat ik wel heb geleerd zelf door de jaren heen, en ik zie het echt bij mijn cliënten ook, zie ik het allemaal. Hoe beter je voor jezelf zorgt, hoe meer je in balans komt en in vrede komt met jezelf, hoe beter je het ook aan kan. He, dus die druk van buitenaf blijft voor iedereen hetzelfde, denk ik. Maar het gaat erom hoe gecentreerd ben je bij jezelf. Ja. Hoe goed kan je voelen waar jouw grenzen liggen? Hoe goed kan je voelen of je echt moe bent of dat je misschien verdrietig bent? Of voel je überhaupt als je moe bent als je 10 tot 15 koppen koffie per dag drinkt? Wat voel je dan nog? Ja. En die suikerverslaving. Weet je, mensen hebben het niet door, maar al die verslavingen ook nog eens een keer, hè? Die maken jou zo. Gevoelloos? Ja, zo vlak en gevoelloos. En, uit je stem. En als je daar zo in zit, dan heb je dat natuurlijk niet door. Want dat is gewoon elke dag wat het gewoon is, weet je. Daarom zeg ik altijd van, je kan het pas voelen op het moment dat je het een poosje anders bent gaan doen. He, dus bijvoorbeeld, ik weet niet of ik jouw voorbeeld mag noemen met koffie. He, dat je klachten had en dat je stopt met koffie en gluten en dingen. Opeens merk je van, nou heb ik opeens geen pijn meer. Maar dat kan je, en dan kan je pas reflecteren naar, en al die tijd dat ik wel pijn had, had ik dit en dronk ik dat en zo en zo. Maar als je daar middenin zit, zou je niet kunnen bedenken van, misschien ligt het wel aan de koffie. Of misschien ligt het wel, je moet eerst je lichaam ook schoonmaken, als het ware, en opruimen. Om bij dat gevoel te kunnen, om ook te kunnen, zeg maar, vergelijken. Ja. Maar het is wel mooi als dat dan wel, als mensen dat wel willen en ze gaan ervoor, wat er dan ontstaat. Dat is natuurlijk fantastisch. Maar je zei ook van, we zitten ook in een heel harde maatschappij, een samenleving waar dat je vooral moet doen en presteren en je wordt afgerekend als je dit niet doet. En ik denk dat mensen want als ik aan mensen vraag hoe is het, dan zeggen mensen van druk. En dat is ook, dat overkomt mij ook nog altijd. Maar dan heb ik de indruk dat mensen heel hard leven vanuit die doe-energie, vanuit die mannelijke energie. Ja. Hè? En dat daar een onevenwicht is. Ik heb dat zelf ook moeten leren om te zeggen van, nu niet. Ik moet dit en dit en dit. Nee, ik mag nu gaan rusten. Wat je inderdaad zegt, mensen, als ze onevig zijn, dat ze niet kunnen voelen van, ik ben nu echt moe. Of niet kunnen voelen van, ik sta nu helemaal scherp omdat ik zoveel koppen koffie heb gedronken. Ja. Want ik drink die koffie, want ik moet weer gaan presteren. Ja. Ja. Hoe is dat bij jou? Heb jij ooit die moeilijkheid gehad om de evenwicht te vinden en te zien van, nu mag ik even meer in mijn vrouwelijke energie gaan inzakken, lief, mild zijn voor mijzelf, niet meer doen. Want de valkuil is heel groot, hè? Eens dat je aan het werken bent. Ja, en vooral als je als vrouwelijke ondernemer, sta je al 1-0 achter bij de mannelijke ondernemers, sowieso. Überhaupt, hè, de maatschappij is aan het veranderen, maar we leven nog steeds heel erg vanuit die wereld die mannen hebben gecreëerd. En daar
proberen wij als vrouw natuurlijk ook gewoon, ja, wij willen daar niet onder doen, hè? Dus je gaat erin mee als het ware, want hey, hallo, wij kunnen dat ook gewoon, hè. Het is gelukkig aan het veranderen, maar wat ik heb gemerkt is dat ik ben zelf al, ik kan heel goed vanuit die mannelijke energie presteren. Dus ja, daar kan ik heel lang op doorgaan. Maar ik ben ook echt wel drie keer sowieso ben ik burn-out geweest in mijn leven. Je zal denken dat je het na één keer wel geleerd hebt. Maar nee, dat moest een paar keer gebeuren bij mij. Voordat ik echt door had dat ik niet goed bezig was voor mezelf. En eigenlijk nu pas, ik merk dat ik zo na mijn 40ste begin ik steeds meer in mijn lijf te zakken. Eigenlijk van, oké, maar ik heb ook nog gewoon een lichaam. En ik ben ook gewoon een vrouw. En ik mag ook gewoon vanuit mijn gevoel dingen doen. En ik mag gewoon beter naar mijn intuïtie luisteren. En ik hoef niet per se mee met die mannelijke normen en in die wereld. Maar poeh, dat ben ik nog steeds. Ik ben nog steeds aan het leren. En ja, ik vind het lastig. Ik vind het lastig, zeker in deze wereld. Weet je, ik woon dus in Nederland ook nog eens in de Randstad, hè, waar het allemaal gebeurt. Het gaat allemaal heel snel. Je wordt toch ook vaak gezien als, nou, dan heb je weer zo'n vrouwtje die dan met haar hobby bezig is en ze denkt dan dat ze kan gaan ondernemen. En hoe is het met je bedrijfje? Weet je wel, zo wordt er wel over gedaan. Gaat het een beetje met je bedrijfje? Of leuk hè, jouw hobby? Of, Nee, herkenbaar. Ja, dat is super frustrerend. Want ik heb zo'n grote passie ervoor. En ik heb ook echt een missie en alles. En daar wordt er zo over gedaan. En dus de eerste reactie is van, nou, ik zal je wel eens laten zien dat ik het wel gewoon bedrijfje. Nee, ik heb gewoon een bedrijf, weet je wel. Het is best lastig. En daarom zeg ik, ik ben nu nog steeds aan het struggelen om genoeg te presteren, maar ook niet in die valkuil te stappen van ik moet. Ik probeer nu meer vanuit ik mag vandaag weer werken en ik mag mensen helpen en super dankbaar dat ik mensen mag helpen en inspireren. Eigenlijk sinds kort pas, maar dat ik mezelf ook vaker toestemming geef om gewoon even niks te doen. Om gewoon even naar buiten te kijken. Maar ergens is dit ook wel een beetje bij mij is dat toch een conditionering. Want ik ben inderdaad ook grootgebracht door het feit van, je moet. Je studeert en dan moet je gaan werken. Ja. En ik heb zoiets van, toch naar mijn kinderen toe. Je mag studeren en je mag iets van je leven maken wat jij wilt. En je mag daar de tijd voor nemen om over na te denken en je laten inspireren. Terwijl dat ik toch nog veel mensen rond mij zie van, kinderen hebben gedaan met humaniora school en nu moeten ze een keuze gaan maken van wat ze moeten studeren. En daar ligt heel veel druk op dat moeten. En dat is inderdaad ook weer dat mannelijke, hè, van we moeten. Terwijl ik denk van, nee, het moet in balans zijn. Je mag ook de tijd nemen om te voelen. Maar het is weer vanuit het hoofd ook. Hè, weer van kiezen vanuit het hoofd. Terwijl je niet genoeg inzakt en voelt van, wat is goed voor mij? En wat wil ik in het leven? En waar word ik blij van? Want daar komt het neer. Wat is mijn missie en waar word ik gelukkig van? Want als jij een gelukkig mens wordt, zoals jij vanuit jouw passie werk levert, en je dat overdraagt naar andere mensen, dan zijn mensen ook gepassioneerd om in hun eigen leven iets te ondernemen. Of in hun eigen. Ik voel het bij mezelf vanaf het moment dat ik het traject gevolgd heb. Dat ik mij ook beter voel door de klachten en door bewuster en hoe dat ik mij eet, omdat ik veel meer geleerd heb. En dat ik mij beter in mijn vel voel. En dit is iets waar ik aan moet blijven werken. Maar je merkt wel dat je gelukkiger bent. En dat je je vrijer voelt. En je goed in je lichaam. Want het lichaam, hoe je het draait of keert. Het is iets wat je moet blijven onderhouden. Ja. Zowel, en ook je mentaal. Terwijl ik toch nog heel veel mensen, dan kom ik terug op mezelf. Ik moet eten.
en ik moet gaan sporten. En, ja. En dan denk ik van, ja, maar je moet helemaal niks. Soms zeg ik tegen mijn kinderen, je moet niks, je mag. En als je die knop van mogen wisselt, dan denk ik dat je ook veel meer plezier haalt. Want dan mag je dingen doen en dan kies je ook bewuster voor de dingen die je plezier, waar je fun aan hebt. Ja, en als je precies dat, hè, dat is het. Maar als je dat vanuit plezier doet en je hebt het gevoel dat je vanuit je passie iets bijdraagt, hè, aan de wereld, dan is het een hele mooie rimpeling. Weet je, het is zo'n rimpeleffect. Hè? Als je een steen in het water gooit en dan zie je zo die kringetjes steeds groter worden. En dat, naar mijn idee, kan dat alleen maar als je vanuit je hart handelt. Hè? Dus niet van ik moet. Nou kijk maar, je ziet het ook wel als je in de file staat of zo. Mensen die naar hun werk rijden of terug. Die mensen zijn zo niet blij. Zo afgevlakt. Zo, ja, en dan denk ik, jeetje, wat moet de wereld daarmee? Met zulke energie, hè? Mensen zo'n energie bij zich hebben. Wat moet de wereld daarmee? Dat kan je niet... ik weet niet hoe ik het moet uitleggen, maar hoe dichter je bij jezelf staat en hoe beter je kan voelen waarom je hier op aarde bent en wat je hier te doen hebt en dat je dat vanuit dat gevoel doet, hè, dat, waarvan je voelt het klopt, dat het klopt wat je aan het doen bent, ja, dat is aanstekelijk. Weet je, want dan krijgen andere mensen ook van, oh... Maar het kan ook gewoon leuk zijn. Je werk mag ook gewoon leuk zijn. En je kan er ook van genieten. En fantastisch, weet je wel. En ik denk dat dat super belangrijk is. Zeker als je kinderen hebt. Om dat aan je kinderen als voorbeeld mee te geven. Maar ook gewoon naar je omgeving toe. Omdat je dan in een hele andere frequentie zit. En ik denk hoe beter je zelf in een hogere frequentie zit. Nu gaan we wel heel zweverig worden. Maar oké. Hoe meer je dat uitstraalt naar andere mensen en hopelijk trek je mensen mee omhoog. Ja. Want ja, ik kan heel slecht tegen als mensen zo verkrampt zijn en niet blij. En, dan ben ik liever niet in de buurt van dat soort mensen. Nee. Want ik denk van ja, die energie, sorry, maar dat wil ik vanaf blijven. Dus... En juist, hè, zoals bijvoorbeeld jij of andere gepassioneerde mensen waar ik dan contact mee heb. Ja, dat is aanstekelijk. Daar word je gewoon blij van. En dan denk je van, ja, de wereld is eigenlijk hartstikke mooi. Kijk maar, al die mooie mensen die vanuit hun passie handelen. En dat is denk ik uiteindelijk wat we hier op aarde gewoon te doen hebben ook. Toch? Meer liefde verspreiden, vrolijkheid en blijheid en... Het mag gewoon licht zijn, zegt mijn spiritueel lerares. Die zegt van, ja, maar het mag ook gewoon licht zijn. Waarom? Ja. Wij zijn zo geconditioneerd dat alles alleen maar met hard werken lukt. Van huis uit bij mij ook. Ja, als je hard werkt, dan bereik je wat. En ook vanuit de katholieke kerken, waar ik dan vandaan kom als kind. Anders was je gewoon een nietsnut. Want niks doen of een beetje lummelen of zo. Ja, nee, dat kan niet. Je moet hard werken en altijd voor een ander klaarstaan. En altijd voor anderen bezig zijn, niet voor jezelf. Maar wat gebeurt er dan? Wat bij mij gebeurde is dat mijn batterij volledig leegloopt. En ik gewoon uitgeschakeld ben. En daar kan ik ook niks meer voor een ander betekenen. Ik ben zelf niks meer voor mezelf, maar ook niet voor een ander. Ja, en daar ligt het... Daar ligt het verschil in, en dan denk ik dat de samenleving dat nog altijd niet genoeg vat. Wanneer het niet tastbaar is, kunnen we er niks meer. Want ik heb vroeger met mijn man ook discussies gehad als ik hem uitlegde dat het voor mijn gevoel niet klopte, dan zei hij ook tegen mij van, ja, maar een gevoel. Dus dingen die niet tastbaar zijn... Ja. Hè, zoals doen en presteren en productie. Daar wil de samenleving niks mee doen als het niet tastbaar is. Terwijl dat ik denk van, maar als mensen hun batterij uitvalt... En dat gebeurt steeds meer, hè? Dan gebeurt er niks meer, dan is er niks meer tastbaar. Dus
wordt het dan toch wel hoog een tijd dat we meer aandacht geven aan dat gevoel. Want mensen die hun energie opgraken, die niet blij zijn, die depressief zijn, die negatief zijn, die somber zijn, dat is een gevoel. En als je daar geen aandacht aan geeft, gaat die batterij uit. Maar dan komt er niks meer tastbaar ook niet meer uit. Dus ik snap niet waar dat ik mij dan geïrriteerd van word, is wanneer mensen in een bedrijf uitvallen, in een burn-out val, dat wie dat ook verantwoordelijk is, dat de werkgever niet meer moeite doet om daar oog voor te hebben, preventief te werken en aandacht te geven aan het gevoel van mensen, aan hun energie, aan hun opliften. Want dat maakt, als jij een blije werknemer hebt, dat die ook mooie dingen gaat presteren. Niet doen, doen, maar dat die ook vanuit blijheid, vanuit lichtheid iets op de wereld gaat zetten. Ja. Maar ja, kijk maar naar kunstenaars en muzici, hè? De mooiste kunstwerken. En de prachtigste schilderijen en muziek, als je dat aan die mensen vraagt, dan hebben ze het gecreëerd vanuit hun gevoel. Dus hoe beter ze konden voelen, hoe beter ze iets konden, iets prachtigs konden maken. Weet je wel, in die wereld bestaat dat al heel lang. Daarom dat ze soms zich gingen afzonderen of echt in de natuur gingen leven of weet ik veel wat gingen doen of in trance gingen of weet ik veel, om nog meer te kunnen voelen. Om nog beter liedjes te kunnen schrijven of schilderijen te kunnen maken of weet ik het wat. Maar het systeem is wel aan het omvallen. Want er zijn heel veel mensen met burn-out en depressief en noem het maar op. En ook op steeds jongere leeftijd. Dus die werkgevers krijgen nu echt te maken met enorme uitval van mensen. Dus er is wel iets aan het shiften. En ik denk dat we toch echt, dat de tijd nu echt is gekomen. Dat we vanuit die vrouwelijke energie gaan creëren. Niet meer presteren, maar creëren. En dat mannelijke van hup, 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 hup. Vanuit je ratio, een plan en een target en een doel. Dat is aan het afbrokkelen. Je ziet gewoon dat mensen dat niet meer aankunnen. Mensen kunnen heel veel mensen, letterlijk, ze vallen gewoon om. Ja. Er is iets aan het veranderen. Het gaat nog wel even duren, want de hele daarbovenin is de economie daar nog niet op ingericht. Nee. En dus dat kan niet zomaar in één keer, maar je ziet het veranderen. En ja, er zijn, ik weet niet hoe het bij jou is, maar in Nederland bijvoorbeeld zijn er nog nooit zoveel zelfstandige vrouwelijke ondernemers geweest. Die jonge vrouwen die willen niet meer voor een werkgever werken. Die zeggen van nee, ik wil niet in dat hokje geduwd worden. Ik wil gewoon creëren vanuit mezelf. Vanuit mijn eigen wie ik ben en mijn potentie. En dat is natuurlijk, dat is gewoon geweldig. Dat is fantastisch. En je ziet het echt. Het is nog nooit zo veel geweest als nu. Dus er is echt iets aan het veranderen. Ja, ik denk het ook wel dat er een verandering is. Dat de shift moet zijn van invoelen, inzakken, voelen. En dat je dan kunt creëren. En dat het mannelijke is om het dan eigenlijk neer te zetten. Hè? Alleen in mijn boek beschrijf ik ook van je voelt en je hoofd dient eigenlijk om het... Ik noem dat je hoofd is je gereedschap, is je hamer om effectief de nagel in de muur te kloppen. Maar eerst... Ja. Hoe je van wat je wilt creëren, wat je wilt uitdragen. En vanuit die liefde en vanuit die lichtheid. Dus dat denk ik ook, dat in beweging ontkomen is. En dat daar meer en meer gaat gebeuren. En ik denk ook, want ik zie als ik naar mijn yogastudio ga, zie ik steeds meer mannen meedoen met de lessen. Ik weet niet of je ook steeds meer mannelijke klanten hebt. Maar steeds meer mannen gaan meedoen met yoga. Terwijl een paar jaar geleden nog was dat echt. Dat kon niet. Dat was echt. Dat was alleen voor vrouwen, weet je wel. En dan ook nog voor hele zweverige types. En nu wordt het toch steeds meer dat gewoon mannen dat gaan doen. En dat het ook op het werk gewoon normaal is om dan een yogalesje tussendoor te doen of zo. Dus het is wel aan het veranderen, gelukkig. Ook mannen gaan daarin mee. Ik heb nu ook weer een man extra sinds december in mijn les. Je merkt dat wel. Het heeft ook wel geduurd. Mijn man volgt ook bij mij iedere woensdag les. Maar het heeft wel even geduurd. Want hij heeft heel lang gehad. En als ik in mijn opleiding was, doe jij jouw yoga dingetje maar. Ja, precies. Jouw zweverige dinges. En ergens komt hij ook wel voor de kracht in zijn lichaam te voelen. Dat in beweging gaat, die energie. Maar hij komt evengoed voor die ontspanning. Dat hem die rust. Ja. Dat. Ja.
Dus ja, je ziet wel dat het in beweging komt. Dat er... Ja. Jolanta, wat zijn 3 tips die jij zou kunnen geven aan mensen die luisteren, die kijken, om meer naar binnen te keren, om meer contact met zichzelf, om eigenlijk ook meer die kloof te sluiten en meer met hun eigen natuur, maar ook met de natuur in het algemeen in contact te komen? Als eerste zou ik zeggen, eet bewuster. Ga bewuster om met je voeding. Hè, omdat uiteindelijk, ik zeg van als jou, nou volgens mij is dat Richard de Let die het ooit heeft gezegd, maar er is zoiets als jouw eten gemaakt wordt door mannen in witte pakken in een fabriek, is de kans heel groot dat je al heel snel bij mannen in witte pakken in het ziekenhuis belandt. Met andere woorden, eet zo puur mogelijk. Zoals wij bedoeld zijn als mens om... wij zijn onderdeel van de natuur en wij eten uit de natuur. Dus zo puur mogelijk, hoe puurder hoe beter. En daardoor word je ook echt meer een gevoelsmens. Kijk, wij zijn, alles is energie. Dus de energie wat je instopt, daar gebeurt wat mee met je lichaam. He, dus hoe meer dode voeding je, of voeding, hoe meer vulling je instopt, wat gewoon dode producten zijn, waar jouw lichaam niks mee kan. Ja, hoe meer klachten je gaat krijgen, maar ja, hoe minder die bewustwording kan ontstaan ook. Omdat je kan niet open gaan. Je bewustzijn kan niet expanderen. Dus ja, zo puur mogelijk. In verbinding met de natuur, maar ook met respect voor de natuur. Dus ik leer ook mensen altijd, zeg ik van, eet zoveel mogelijk vanuit de seizoenen, wat de natuur geeft. In dat seizoen is het meest voedzaam voor ons, maar ook is het beste voor de natuur zelf. Ja. En blijf gewoon dicht bij huis. Hè, wij hoeven niet als westerlingen, hoef je geen papaya's te eten in de winter. Snap je? Ik bedoel... dus gewoon dicht bij huis. Haal het dicht bij huis. Hou het gewoon dicht bij je. Zoals het vroeger ook gewoon ging. Hè? Mensen waren aan het jagen verzamelen wat er in dat gebied was. Ze gingen echt niet 100 kilometer verderop besjes plukken. Andere soort besjes, terwijl ze hier besjes hadden vlak voor de deur. Ja. Dus het is beter voor jezelf, maar het is ook beter voor de natuur, voor het milieu. En daarmee draag je al bij aan een betere wereld, hè, voor onze kinderen. Want daarmee kom je, ja, nogmaals, je spaart de natuur, zeg maar, als het ware. Maar ik merk ook wel van mensen, kijk, ik weet niet of je daar een beetje in thuis bent, maar als je een bepaalde ceremonie moet gaan doen, of je gaat op retraite of zo, dan is de trend nu heel erg dat er super gezond wordt gekookt en heel erg plantaardig en heel erg gezond. En wordt ook vaak gezegd, eet een week van tevoren al geen suiker, geen vlees, stop met koffie en allemaal dat soort middelen. Ja, dat is natuurlijk niet voor niets. Ze doen dat omdat als je dan op retraite gaat en je gaat met jezelf aan de slag, is het de bedoeling dat je gaat voelen. Hè? Maar je kan pas echt iets van jezelf voelen als je schoon bent, als je vrij bent van al die rotzooi, zeg maar, die ons de verkeerde signalen geeft. En als mensen alleen dat al zouden doen, is dat al zo'n enorme verschil, is al zo'n shift wat je kan maken. Nog überhaupt hoef je dan niet zo van, oké, hoeveel koolhydraten en hoeveel vetten, hoeveel eiwit en welke eiwit dan. En weet je, dat technische is dan wel heel belangrijk als je bepaalde klachten hebt. Hè? Maar gewoon puur als je zegt, ik wil meer bij mezelf komen, meer in verbinding zijn met mijn gevoel, fit wakker worden, zin hebben in de dag, gewoon lekkerder in mijn vel zitten. Hè? Nou, dan is dat eigenlijk de eerste stap. En ook wel een hele makkelijke naar mijn idee, want ga gewoon naar de groenteboer en zeg, wat is Hollands, wat is hier uit de buurt, of nog beter, ga naar de boer, rechtstreeks bij de boer vandaan, dat is zo'n kort lijntje,
Ik haal mijn boodschappen altijd op de biologische markt. En die mensen komen daar met hun eigen producten. Die, dus weet je, 's ochtends geplukt en 's middags verkopen ze het. Ja, verser kan gewoon niet. Ja, behalve als ik het in mijn eigen tuin haal. Maar ik heb een heel klein tuintje daarvoor. Dus dat lukt natuurlijk niet voor het hele gezin. Maar ja, het smaakt beter. Je voelt je beter daardoor. Je kan veel beter bij jezelf blijven. Je bent veel minder opgefokt. Hè? Want ja, dat besef is ook nog niet heel erg breed algemeen bekend. Maar ook de depressies, hè, en mensen die zo... of mensen zijn chronisch depressief en zelfmoordpogingen, noem het maar op, of opgefokt. En wat heb je allemaal nog meer? Echt agressie en dat soort dingen. Als je die mensen een week lang op suikervrij zet en zonder rommel, hè, gewoon puur eten, het verdwijnt. Mensen worden blijer, mensen zijn opeens niet meer depressief, ze zijn niet meer agressief, ze worden wakker, ze hebben zin in de dag. Het doet zoveel voor je brein ook. Mensen denken dat het alleen maar gaat om voeding. Hè? Dat je kan bewegen, dat je iets kan doen. Nee, het gaat er ook om hoe je mentaal erbij zit. En ja, dat mag nog meer bekend worden. Dat zo'n enorme grote invloed heeft. Er zijn zat onderzoeken die dat bewijzen. Maar helaas doet de voedingsindustrie daar nog niet aan mee. Nee, mensen zien... Hoe onderzoeken zijn er? Voeding kan bijdragen tot zelfheling. Zowel ja, enorm. Ja. Zelfheling, hè? Niet alleen lichamelijk, maar ook echt mentaal. Ik vertelde dat laatst toevallig aan een cliënte van mij of zo. Want die zei ook van, ja, maar ik ben gewoon zo. Dat ik alles zwart zie en dat ik gewoon niet vrolijk ben van mezelf. En ik zie altijd beren op de weg en dat soort dingen. En toen zei ik tegen haar van, nou, in de essentie zijn we niet zo geboren. Wij zijn allemaal licht en liefde en bolletjes licht in principe. Dus we zouden allemaal gewoon blije wezens moeten zijn. Dus het klopt niet als je zegt, ik ben nou eenmaal zo. Je bent zo geworden. Ja. En je weet niet meer dat je als kind heel anders eigenlijk ter wereld bent gekomen. En ik was vroeger ook zo. Het is echt heel, ja, het is heel bijzonder echt om te merken. Ik was vroeger ook van huis uit. Door alle ellende en trauma's heen en weet ik het wat, was ik heel erg afstandelijk en ik vertrouwde de wereld niet. En ik dacht altijd van, nou, dat kan niet kloppen, nou, dat is niet waar en dat is niet voor mij bedoeld. En ja, zal wel. Weet je, de wereld was één grote boze toestand. En nu ben ik nooit meer down of pessimistisch of... Ik weet niet, veel meer toegankelijk voor mensen. En er is echt, ik ben echt volledig veranderd in mijn mentale... Dus niet fysiek heb ik mezelf geheeld van alle ziektes die ik had. Maar mentaal ben ik ook echt een ander mens. En daar heb ik geen psychotherapie voor gedaan of zo. Het is door mijn leefstijl is dat gewoon zo ontstaan. Ja. Dus ja, je kan dat op verschillende vlakken kan je jezelf beter maken. En je kan echt veranderen. Ook al doe je het niet eens bewust, er gaat wat veranderen als je beter voor jezelf gaat zorgen. Ik denk dat mensen vaak hun eigen kracht onderschatten. Dus mensen niet weten hoe krachtig dat ze zijn en dat ze daardoor ook grijpen naar dingen buiten, in de buitenwereld. Hè. Ze hebben klachten, of ze zitten ergens mee en ze hebben een pilletje voor nodig of een andere remedie, weet ik, voor nodig. En dat mensen... niet doorhebben hoe krachtig of hoe sterk dat ze zelf zijn om hun eigen te genezen door de natuurlijke middelen die er zijn. Ja. Door de voeding, door mediteren, door hun lichaam gewoon te bewegen in de natuur. Ja. Dat we... Enorm. De kracht die in ons zit is echt enorm. En het zelfhelend vermogen wat we allemaal hebben, ja, is echt enorm. Maar ik zeg altijd... Jouw lichaam streeft altijd naar balans. Lichaam wil altijd balanceren, wil altijd in balans komen. Maar dat kan alleen als jij de juiste input levert. Dus het is afhankelijk van jouw input. Als de input goed is, dan kan je in balans komen. Als je continu dat tegenwerkt, ja, hè, want ja, het zijn de keuzes die je zelf maakt iedere dag, ja, dan kan het lichaam daar niet tegenop. Maar als je de juiste input levert, ga je vanzelf... Kom je vanzelf in balans.
Dat is gewoon een wetmatigheid. Dat gebeurt gewoon. En dat zegt Patanjali in de yogafilosofie ook, dat we ons lichaam dienen te zuiveren. En dat gaat over je lichaam zuiveren, de juiste input brengen. En dat gaat zowel over voeding, zowel over je gedachten. En dat gaat ook over de woorden die je uitspreekt. Wat dat je uitbrengt. Ja. Wat dat je, de expressie die je brengt. Zowel door je lijf te bewegen. Ja. En dat je daardoor met je emoties aan de slag gaat. Hè, want dat is ook de energie. Die ofwel stagneert die en blokkades geeft, ofwel breng je de energie in beweging, waardoor dat je emoties ook laat vloeien, laat stromen en je release doet van emoties. Ja, en wat doen heel veel mensen? Die gaan hun emoties wegeten of wegdrinken. Die hebben emoties die ze moeilijk vinden en dan gaan ze nog meer eten of nog meer drinken of nog meer roken of nog meer... Ja, en dan verdoof je dat hele gevoel. Ja. Hij zegt ook, Patanjali, als je de gelukzaligheid niet binnenin jezelf vindt, gaan mensen de gelukzaligheid buiten zichzelf vinden. En dat is wat jij zegt, verslaving aan drugs, alcohol, roken, eten. Suiker is een enorme verslaving. Fastfood is daarop gebaseerd. Hè? Mensen zijn massaal verslaafd aan de combinatie van zoet, zout en vet. Zoet, zout en vet, ooit hebben ze dat ontdekt in de voedingsindustrie, dat enorm geluk zalig is voor mensen. Als je die combinatie van voeding eet, dan word jij heel blij. Dus mensen blijven eraan verslaafd. En daar is eigenlijk alle voedsel wat ze in de fabriek maken, is eigenlijk daarop gebaseerd. Dus allemaal suiker, zout en vet in die combinatie, om mensen dan continu van te laten eten. Omdat mensen daar heel eventjes heel blij van worden. Ja. En vervolgens zak je weer heel diep terug en dan ga je weer daarnaar verlangen. Ja. Om je weer een beetje beter te voelen, weet je wel. En zo zit je in die cirkel. Heel triest. Maar je moet, als je daar geen bewustzijn van hebt, dan zit je daar gewoon in. En dan moet je eerst ervaren dat het ook anders kan. Snap je? En dan gaat er echt een wereld voor je open. En er was nog iets wat ik net wilde zeggen, maar ik heb het vergeten. Dus wat je zegt van dat je inderdaad jezelf moet zuiveren om beter te kunnen voelen en al die dingen. Maar ik zeg ook altijd, als je de kwaliteit van jouw leven hangt af van de hoeveelheid energie die je hebt. Want als je geen energie hebt, dus kijk maar naar als je burn-out bent of ziek in bed ligt, heb je geen energie. Ja, dan kan je ook niks. Dan kan je alleen maar medelijden met jezelf en hopen dat het een dag beter wordt. Maar hoe meer energie je hebt, hoe meer je zin hebt om te doen. Ook in staat om de moeilijke dingen aan te pakken. Want dat kennen we allemaal. Als je gewoon heel erg moe bent en down en je zit niet zitten, dan zie je het echt niet zitten om een sapkuurtje te gaan doen van 3-4 dagen. Weet je, dan zie je daar zo tegenop. Weet je, dat gaat dan gewoon echt niet gebeuren. En dan vinden mensen het ook heel moeilijk om te gaan sporten. Mensen vinden het dan al heel moeilijk om anders te gaan eten. Want ze hebben geen energie om voor zichzelf te koken. Hè? Om laat staan boodschappen doen of zo. Dat is allemaal dan veel te belastend. Want je hebt al heel weinig energie. Dus ja, hoe beter je voor jezelf zorgt, hoe meer energie je hebt, hoe meer je van het leven kan genieten überhaupt. Want je kan creëren, hè? Je hebt tijd voor je kids, voor je contacten, dan kan je misschien nog een, ik ga vanavond leuk sensual dance, weet ik veel, iets workshop doen. Als ik niet energiek genoeg was daarvoor, wat heel veel vrouwen 40 plus zoiets hebben van na 7 dan liggen ze plat op de bank. Dan kan er echt niks, dan kan gewoon niks meer uit. Dan denk ik, oh wat zonde, want dan mis je zoveel leuke dingen van het leven nog. Ja. Weet je, dan had ik ook niet, want ik moet een uur heen rijden en een uur terug. En dan ben ik pas laat terug en dat duurt een hele avond. Maar ja, ik gun het mezelf. Ik vind dat leuk, weet je, dat is gewoon... En gelukkig heb ik daar energie voor. Maar ja, dat zou ik niet hebben als ik niet goed voor mezelf aan het zorgen was. Want dan ben je gewoon compleet af na een dag werken. Als je dat al vol kan houden überhaupt. Hè? Ja, dus ja, het is zo de moeite waard om aan jezelf te werken. Zo de moeite waard. Dan krijg je echt, dus het klinkt heel cliché, maar ja, het leven is dan zoveel leuker.
Dan pas kan je genieten. Voor mij is dat genieten. En niet 3 keer per week naar de McDonald's en een wijntje erachteraan. Om vervolgens een heel weekend bij te moeten komen van wat eigenlijk. He, dat mensen leven van weekend tot weekend. Want de week was zo zwaar, weet je wel. Ja. Elke dag is eigenlijk een feest. Hè? Of zou een feest mogen zijn als je een goede levensstijl hebt. Ik denk, Jolante, dat we... zowel jij en alle anderen die ik... Dat we op die manier wel bijdragen en hopelijk heel veel vrouwen en mannen inspireren. Ja. Om te beseffen dat ze, zoals je zegt, van die zelfhelende kracht die ze hebben, dat ze daar gebruik van kunnen maken door de juiste levensstijl te kiezen. En dat ze daarvoor zeker bij jou terecht kunnen, zowel van op het gebied van voeding, maar ook van bewustzijn. Mindset is een hele belangrijke daarbij. Die mindset, inderdaad. Want dat zorgt dat je de kracht kan aanwakkeren om die verandering aan te brengen. Dus dank je wel voor de inspiratie van vandaag.